Dit is Bobby. Een nieuw speeltje van de man. Ja. Hey Bobby. Hey Bobby. Bobby. Kleine muis. Ja, muis. Hey, hallo. Hallo. Hey, Bob. Hey, Bobbeke. Het is lief, hè? Jo, het is lief. Hè? Jo. Zeker. Och, hij is zo lief. Jo. Zeker. Hij is zo lief. Hè? Want een vrouwtje speeltjes vol. Ja, zeker. Ja, zeker. Ja. Vrouwtje speeltjes halen we dit. Ja, maar dan moet je in de auto zitten. Die zei me, ja, we hebben wel uitvoer. Hè? Ja, zeker. Nee, ik pak dich niet op zwaar. Dat is niet constant op zwaar.
Kom toe maar eens samen. Ja. Nee. Nee. Dat doen we niet, hè. Heb je koffie, hoor? Hey.